Ik vond het een vreemde middag, trainer. Hoe heb jij deze wedstrijd beleefd? Ja, ik weet niet wat jij onder vreemd verstaat, maar... De openingsfase dacht ik, nou, Twente gaat hier in ieder geval een wedstrijd in waarin ze beter zijn. Overtuigend toch wel voetballen. Maar daarna kantelt de wedstrijd naar mijn idee. Nou, ik vond meer een overtuiging om zeg maar de eerste goal te maken. Ik ben het met je eens dat we een aantal keren gewoon echt goed eruit kwamen. En ook een goede moment hadden we in de 16, maar we vergeten de 1-0 te maken. En dan zie je daarna wat veranderen, waardoor Groningen zeg maar meer in de wedstrijd komt. En dan wordt het denk ik gewoon een gelijkopgaande wedstrijd. Ja, het werd echt een wedstrijd ook op dat moment, hè? Dat klopt. Het was niet qua spel een goede wedstrijd, maar het werd wel een strijd. En dan de tweede helft valt het enige doelpunt. Ja, dan denk ik wel dat Groningen net iets meer laat zien op dat moment in die fase dan FC Twente. Nou, meer, dat ligt eraan hoe je er naar kijkt. Kijk, natuurlijk, dat zij meer dan zeg maar, voor de goal bij ons komen. Maar dat heeft ook te maken dat wij natuurlijk moeten. En dat wij natuurlijk meer risico gaan nemen. En dat resulteerde bij ons ook in een aantal goede kansen. Maar ik denk dat Sergio Pat hun daar goed in de wedstrijd houdt. En natuurlijk krijgt Groningen dan meer ruimte om in omschakeling te kunnen toeslaan. En dat had ook gekund. Dan hadden ze de wedstrijd eerder kunnen beslissen. Maar goed, wij hadden ook nog 2-3 momenten om de gelijkmaker te kunnen maken. Denk aan het schot van Fuksic en de kans van Tigardouini, wat gewoon hele grote kansen zijn. Maar daar had Pat een goed antwoord op. Ben je met me eens dat de tweede helft dan toch misschien het heilige vuur of zo, ja, dat ziet er dan vanaf de kant zo uit. Maar dat het dan toch een beetje ontbreekt ook in de tweede helft? Nou ja, de overtuiging in die zin alles goed door te zetten om compact te blijven verdedigen. Je zag dat de afstanden wat groter werden en daardoor kwamen we wat in de problemen. En dan zie je dat je ook niet meer de druk erop kunt houden als je te laat bent voor de tweede bal, dat je op hun helft kunt blijven. Groningen krijgt toch iedere keer de kans om de counter te spelen en dat betekent dat je zelf ook weer 50, 60 meter terug moet. En dat kost heel veel energie en voor een aantal jongens was dat ook te veel. De glimlach was even een weekje terug na 2 overwinningen. Maar is deze nederlaag nu heel anders dan die nederlaag bij Sparta? Natuurlijk is dat anders, maar kijk, vandaag heb je denk ik, als je dan toch een vergelijking met Sparta wilt maken, toen hebben we denk ik bijna niks gecreëerd. En ik denk dat we vandaag gewoon 4-5 hele goede kansen hebben gecreëerd. En ik denk dat we in de goede zin van het woord vergeten zijn om de eerste goal te maken. Sta je dan ook heel anders, omdat het spel wel beter was, maar goed, ja, de situatie is wel zo. Kijk, we zitten nu ook nou te kijken naar AZ Excelsior 0-2. Al die uitslagen spelen ook niet mee dit weekend. We hoeven ze niet elke week erbij te halen, maar jullie staan wel onder de streep. Hey, natuurlijk sta ik hier niet anders, want je hebt verloren. En als je verliest, dan kun je nooit blij zijn, lijkt mij. Dus in dat opzicht is dat ook gewoon niet goed. Uiteindelijk is het gevolg van datgene wat je op veld ziet. Dus is dan het resultaat van de wedstrijd. En dat is onvoldoende.